Dames en heren, jongens en meisjes, met een beker Elske zeg ik van harte welkom bij de beker optocht van de beker Pottentoten. We gaan een toezoet brengen. Ik weet al niet meer hoe je het moet laten, overal. Ik zet het Elske hier neer. We gaan een carnavalstoezoet brengen, we gaan de groepen langs, we gaan geneten. Ik zeg een hele show aan de beker vast te laten. Oh, daar won hem erin. Simpel, we hebben een tomacht, alleen het wijn een beetje halen. Wat geel groen, heel simpel. Zo je wie ik ben, ben een Noordkloor en verkennen met een optocht meer daar. Ik vind het wel een top idee. Een top idee, een top act. Veel plezier, hallo heel. Ziet je er maar fleurig uit, zeker. De kloon uithangen. Het hangen net, het is carnaval. Wat gezellig, ik wil hier een toast met je uitbrengen op de Bergse Vastelavond. Yes, wat zeg je dan tegen de kiekers toes? Ja. Jongens, proost! En ieder jou weer opnieuw de carnaval in Beek. Alle wiel. En drinken we shut-in, shut-in. Shut-in. Zwanensterke. Ja. Dat is een jelle sterke. En terwijl hun de kloon uithangen, we hebben ik dan nu hier, hebben ze nu de tuut vol van de vastelavond. Je hebt de tuut vol en de knuip af. En die moet nog 2 dagen. Gij ze het redden? Ja, even proberen hè. Maar ja. Hebben ze een bootje af voor de bekse luie toesie zitten te kieken? Ook als ze de tuut ervan vol hebben, gewoon doorblijven gewoon. Donig oog. Alle wiel. Alle wiel. Kijk nou hier, Germ. Ik loop de optocht in mijn eentje. Ja. Morgen een stukje met je mee lopen. Dan moest wel op een steertje zitten. Ja, dat kan. Ja, zeker. Hey. Gezellig. Ik ben in mijn eentje. Alle wiel. Johnny Depp.
Dank. Alle wiel. Drink die geine voor mij. Dank je. Lekker. Heb ze een toespraak? Oh, ik woon er dat shirt in, want het is een handig sterkje. Hoe de hel zit het drinken? Ik heb er al zes op. Al zes? Zes. Lieve schat, ik is nog geen lieve storm dan. Ja, nee, de nette prinsen liepen anders. Oh, ik denk, ik kan het wel proberen. Gauw. Ja, ja. Hey, leuk dat ik het er zit. Ja, drink hem maar op, hè. Alle wiel. Hoe het inderdaad in dat water. Dat heet erin. Ja, mensen, we gaan door. Vast lopen samen. Geniet er nog van. Ook dat het. Wil ik ook alle lieve Beek wel eens bedanken dat ze onder het slechte weer tot ik op grote getalen gekomen zijn. Ja, mooi toch? Dat is geweldig. Dus doen we het niet voor niks, hè? Alle wiel. Alle wiel. Tot plezier. Keer ook, ja. Hoi. Oeh, mee. Hollanda. Hollanda. Dank voor die proeven, Hollanda! Merci, Hollanda! Merci. Het glas is leeg, het glas is leeg. Ik kon eens vragen. En een mobiele groep, wat kan ik beter hebben? Ik ga proberen of ze gaat voor mij hebben. Of ze gaat voor mij. Het glas is leeg. Lekker! School, nee, maar ik sting een oer in de window. Oeh, je kent dat dan? Ja, dat is 47-11 wat er begint op je spreekt. Maar vorig jaar, ze zullen ook in de bas houden. Nou, vorig jaar heb je er ook een plek bij mij. Dat weet ik niet. Alle wil. Ja, fantastisch. Het is gewoon chic om alles nog een keer vanavond de ziekenhuis met te beleven. En ja, goed, we hebben natuurlijk ontzettend genoten vorig jaar, maar ik denk dat we dat dit jaar zeker minstens zoveel doen. Nerbeek en wegen een optocht. Dit jaar een ganse andere functie. Wat ga je ze doen? Ja, ik ben eigenlijk een beetje weer terug in mijn oude functie, want ik heb overal altijd de prinsenwagens gereden. En ja, ook dit jaar mocht ik onze nieuwe prins Rob de Derde. Door de optocht van Beck voeren. Ja, dat is natuurlijk fantastisch dat ze dat mogen doen. Ja, dan hebben we wel een probleem, want ik wou graag het huis met de goed brengen, maar dat moet ik dan toch in de nieuwe prins even lopen. Doe maar zo drieën. U bent de mop vandaag. Absoluut, absoluut. En normaal gesproken ook.
Dus dat heb ik gewoon goed. Ik wens je heel veel plezierige nederlaken van Murrien en Ilvik. Absoluut, absoluut. En je daar maar. Dan ga ik een skip op het nieuwe Prinske charter voor een lekkere toast. Gewoon met suiker. Alarm en alle wiel. Ik heb hem gevonden, ik heb hem gevonden. Ik heb doos, Prins. Pak de geine aan. Van ik zou gerne tegen een beker toast op de beker van Sloven doet willen brengen. Heb ze nog een speciale wens voor onze kiekers toes? Nou, ik hoop dat er allemaal van de noppen geneet. Het weer is gelukkig droog, dus ja, dit is een grootste pluspunt wat we hebben vandaag. Hè. We hebben gedoemd dat het droog zou blijven en zo wie het er nu uitziet, blijft het de optocht droog. Dus we kunnen nog rustig en op drinken. Dan zou ik zeggen, alarm, Jukka. Lekker. Oh, maar dan wel echte. Smaakt goed. Oh, wel lekker, lekker. Veel plezier. Ja, dankjewel, dank je. We hebben gebeloofd, hè. Ik zeg, blijf alleen in bad. Ja, maar het is vastelovend. Het is vastelovend, joh. Er zijn ook fatsoenslomen bij, hè. Vastelovend, dat weten ze. Maar dan kan zich de mensen lekker laten voorlopen. Ja, ik laat me goed voorlopen. Gaan we met de kameraden. We gaan nu samen in bad, deze dag. Wat is twee. Oké, en dan mogen we al van de vrouw. Wat blijf? Ik zeg, en dan mogen we al van de vrouw. En dan wat? Ik zeg, en dat mag dan wel van de vrouw. Dat mag wel, joh. Hem vertrouwt ze wel, joh. Ja, joh, hem maar. Allee, alle wiel, amuseer. Ja, komt goed, dankjewel. Verstaand, hier ben je een geweldige, uitgedoste groep. Hoe kom je vandaan? Oud-Elsen. Oud-Elsen, gisteren de optocht niet doorgegaan. Nee, klopt. Maar ja, we hebben de binnenoptocht bij Trefpunt gedaan. Dat was ook leuk. Oh, wat gezellig. Dat was super gezellig, maar erg warm. En wie zijn er op dat idee gekomen? Wie zijn ze? Wie zijn er op dat idee gekomen? We zijn aan de wagen gaan kijken. Toen waren we nog niet geschilderd. Toen waren het zacht aan wordt het thema wel Mexicaans. En toen zijn we op dit terrein gekomen. Nou, we gaan gewoon dadelijk een lekkere toast uitbrengen op de weg van Vastelovend. Elsje hoort er natuurlijk ook bij. Pak in de hand, zou ik zeggen. En wil ze nog wat zeggen hoe we op gaan toosten? Alaaf, en ik hoop op goed weer. En pas op, het is heel sterk. Oké, ik ga het wel hebben. Oh, dat wordt nummer 3. Oh, heerlijk. Thank you.
moeite gedaan. Ik heb geen moeite. Alles één wel gedaan. Ja, wat is dat dan nou? Misschien in een andere. Ik kijk het even. Shout out naar Yvonne de Bakker. Heb ze een vaste loof is goed voor de week, zullen we? Nee. Ja, maar dat doen we deze met de carnaval. Spas en plezier maken, toch? Ja. Nou, shut voor me. Shotjes. Oh, dat wint nooit, dat wint nooit. Altijd goed. Alleen zing van gisteren dat het niet door is gegaan. Maar ja, goed, veiligheid boven alles staan. Maar ja, als het werk is, dan zou ik ze komen een paar plansbieren verbieden. Dus ik denk niet dat ze blij zijn dat ze landen op de clubs. Nee, de leegstoet heeft natuurlijk gisteren enorm geluk gehad. Geer grote donderdag in orde. 8 maart heb ik als ik het goed heb. Ja. Ik heb een lekker beker Elske. Voor gewoon in het toestel goed brengen. Vertel eens, gaat u voor een groep? Ja, we zijn dit jaar Peaky Blinders. Ik weet niet of ze het kent. Ja. Ja, voor jullie wat het niet kennen. Dit is een serie op Netflix. En dat is van de jaren 1800 geloof ik. En ja, vrouwen is een origineel thema. En dit leek ons een origineel thema. Ik vind het ook, het is een prachtige wagen. Wie lang zit je hier mee bezig geweest? Hier zijn we vanaf oktober, november ze gaat mee bezig. Ja, en we kennen gelukkig binnenboeren. Want we hebben veel reden altijd boete geboet. Die Mattie, hij is zeg maar de grote baas van ons hier. Maar als ze binnenkensboer is het toch wel een stuk fijner, moet ik zeggen. Ja, ik heb hem gelukkig op die dag afgekregen. Vandaag mogen we gewoon schitteren in het Bijkse. Ik zou in ieder geval zeggen, geer zeker laaf. Ja. Veer zeker in ieder geval hier alle wiel. Ja. Veel proost op de Bijker van Asseloven. Wat wil ze nog metgeven van de Lu? Ja, Lu. Amusering nog de komende dag. Het is nog één dag, maar ja, goed. Ik zou zeggen, proost en amuserig. Alle wiel. Alle wiel. Oh, dat is een nummer toe, ja. Starig spul.
dan hebben we alweer twee bekenden in de omtocht, de knuppelen. Wat hebben ze mee genoegen gedaan door Badr Hari? Ja. Vertel. Badr Hari, ja. Uitbeelden van Hari op Badr Hari, ja. Ik lig lekker geblesseerd in het bad, hè. En ze hebben die behoorlijk toegetakeld, zin ik. Flink begaaid, is dat? En dan moet ik even relaxen hè, met de eentjes, hè. En Gerne, meneer? Ik duw me kapot hier achter. Met dat koude vroeten duw je. En voor de rest alles goed. Ik zou een zin wisselen. Ja, degene, hij ligt meer aan Badr als ik. Zeg maar zelf even proost op de Bergse Vaste Lorent. Wat wil ze tegen de kiekers zeggen? Ja. Heb je een spreuk? Hou die binnen, het is verrekt koud moeten. En denk daar een beetje koudsbozen met die mouwen overgeslagen. En het is maar rummer zwaar. Als mijn wagenbijk boven in de loch in de melder zit, dan wordt het weer zanderendaags altijd. Ja, sorry, ik mag het zeggen. Is het alle wiel. Oh, alle wiel is dat. Laat hem smaken, hè. En de echte Hengst gaat helemaal voorop, toch? Ja, ja. Dat doen ze meer. Aan de heuvel ze dan de drie schoonste vrouwen van de Bergse Optocht, mag ik wel zeggen. Wat ziet je er weer geweldig uit. Wat heb je er al lang aan gewerkt, hè? Ja, we hebben weer een half jaar gewerkt erom. In het begin heeft het nog rustig aan en daarna wordt het een beetje sneller, hè? Ik moet eerlijk zeggen, ik volg echt aan alle tijden op Facebook en dan zie ik de kleurtjes komen en dan werd ik al nieuwsgierig wat het gaat weer. Ja, we houden het altijd een beetje spannend, want de lui leven helemaal met, ja. De leegstoet gisteren is goed bevallen. Ja, wat geweldig. We hebben echt geluk gehad met het weer. De enige optocht die doorging gisteren, dus dat was super. Nou, ik wens je heel wat plezier. Wilt je volgend jaar alvast de creaties bekijken? Kijk even op de Facebookpagina van Sufgenheid. Dan gaan we in ieder geval weer verwonderend kijken wat je volgend jaar weer gaat brengen. Dat gaan we zeker weer bijhouden. Alle wil. Dankjewel. Hey, wat is het de foto op? Wie, wat moest ik kijken? Sjaarp. Ik kijk helemaal Sjaarp. Dat is wat ook de kreeg dat deed, hè. Ik ga het proberen. Even kijken of dat goed is. Oh, dat komt helemaal goed. En nu lach je dan. Ah. Ja, wat is dat dan nu? Ja, wat dat is? Oh, klopt. Kijk het zie. Gewoon terug, hè. Kent ze de foto af voor. Kom mee bij de afholen. Nee, niet bij mij. Ik achter de kerk. Kom goed. Dankjewel, hè. Hoi, hoi. Op de mijlen,
Quatsch. Ich will das mal eher Jahre haben, habe ich nicht gesagt. Ich habe da 50 Jahre auf Mutter warten, aber ich will nicht noch eens 50 Jahre warten, das vorige Jahr weer. Ja, maar dan wist er eindelijk dat telt het niet meer. Voor mij wel. Ik heb gewoon iedere dag in de dag bij je en loop maar gewoon. Ik vind het wel speciaal. Je hebt een eigen stoel, een eigen drang. Ik heb een beker Elske. Ik wil gewoon even proosten op de bekse vaste lof. Wat vind ze ervan? Dat liep ik een prima idee. Dat moet voor een zand houden. En hebben ze dan nog een boodschap voor de kijkers thuis? Ik zou zeggen, blijf vieren. Je bent zo 50, het is zo voorbij. Dus geniet ervan zolang je het kent. In de gloria, in de gloria. Hebben de wim, hoor! Hebben de wim, Gewonnen. Ja, voor dit zijn een paar maanden naar Amerika geweest. En naar Las Vegas hebben we besloten, is die wereld op. En dit jaar, ja, zo zit gokkasten, alles wat met gokken te maken. Je ziet weer prachtig. Zal er even proost op de Bergse vaste loven? Heeft ze een spreek van de Lidus? Nee, zo zit die. Het was slecht weer voorspeld, maar alles bleef in de gok. Ja, en dat is ook het thema van ons show, dit jaar. Ik zou zeggen, laten we smaken. Dank je. Gezondheid. Sterk spullen. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Wordt echt een toe. Net begonnen natuurlijk. Ja, dat klopt. Net begonnen wel, maar ja, waar doen we leuk. Zoals gewoon weer besteld. Tweede beetje halen. Ja, het wijken helemaal, maar voor de rest het is te doen. Maak me strak in de vonk even goed. Het gaat goed gewoon. Tot ziens. Gaan we weer liggen. Dank je. Waving your banner on the blood. We will, we will.
wat heb ze voor galakjes? Heerlijke appelkoek. Zal van huilen. Mocht ze eigenlijk mee? Wat heb ze? Dat is zo lekker. André, hoe wel hebben? Oh, zeg maar dan. Alle wil. Wat heb je al een schone wagen van meneer Ramon? Dankjewel. Het is alleen erg koud vandaag, maar dan mag ik wel even drukken. Daarom hebben we al die snapjes, hè. Ik heb het jammer gehoord. Ik heb de harmonie, mijn dochter in. De allerbegeerste man uit Beek, van de Beeker Vastelaven, Prins Luc. Dit is een optocht vandaag. Wat, wie viel ze dich? Ja, een beetje gespannen, wel vol adrenaline. Wel echt zin erin. Nou, het duurt heel lang voordat ze erop mag. Ik heb er echt gewoon zin in. Hebben ze thermo ondergoed aan? Nee, eigenlijk niet. Ik heb het helemaal niet koud. Ik heb het gisteren ook niet aangehad met de leegstoet. En moet zeggen, de hele zich wel warm. Met zwaaien, met springen, met slok gooien dadelijk. Dan houd ik me goed warm, denk ik. We hebben enorm geboven met het weer natuurlijk. Hè. Wie beter kent het hebben, is dit alle optochten afgelast hier in Beek, gelukkigheid erdoor. Ja, ik denk dat de woorden zijn net gehad. Dan ga je zo de wagen op en begint langzaam aan te trekken. Ik zou graag een Beekse toast met je willen uitbrengen. Heb ze nog een boodschap voor de kijkers thuis? Vooral geneten. En ik denk dat we dadelijk een zestal mooie groepen wagens hebben. En een hele zieke optocht. En met toch wel goed weer. Dan zeg ik in de Beeker alle wiel, toast. Geniet ervan. Oh, het blijft vies gewoon. Welcome back, folks. You're listening to Top 20 on WSPE. This next one is just swell. Man, do I love this one. Ik heb er genoeg gehad. Ik zou zeggen, geniet er lekker van. Ik heb hem en ik ben klaar. Alle wiel.